mijn zoon en mijn vrouw die staan vaak voor te verkeerpen. En nou, wie bent meer de laan in om te rooien en zo. Wat zie ik Jan ongeveer? Ik maak in een haar zonder kleuter. Zonder kleuter? Ja. Nou, geen probleem. Een mooie poort. Ja. En hoe groot ongeveer? Deze maat of nou lichter? Nee, een beetje groot. Een beetje groter. Ja. Dus Nou, dit is misschien wel een goeie. Goed maatje. Nou was er natuurlijk een goede BM verkepen. Ik word een goede BMW'er. Heeft een beetje een mooi praatje. Mooi praatje. Ja, dat hangt er van af. Dat hangt een beetje van de meesten af. Ik heb ongeveer inschatten hoe ze binnen. Hè? Ze was wel CDKS, was net CDKS, samen een beetje. Goeie dagen, hè? Hoi! En wat vreeg je de klanten zo al? Maar vooral met de nuddels. Als ze uitvallen, ja, nee. Als we voor de keuze net vinden kennen, dan geven we maar hun laan in. Dus dan maken ze hier uitzichtje. Maar dan heb ik wel een beetje de indruk dat jullie kritische klanten krijgen. Nou, soms wel ja. Maar goed, dat is op zich net een probleem. We hadden de meesten die maar bij het zin hebben, vinden we. En dus je maakt uitzichtje wat ze mooi vinden. Ik weet dat bij hem op zich ben, een Korea-spaar of een... Nou, dit is de eerste keer dat ik zo'n boompje zie natuurlijk. Ik jij jou zelfs al denk, ze is een Koreaanse BM. En... Ja, klopt, die ben er ik. Ja. We hebben 4 verschillende soorten hier staan. En nou ja, goed, dat probeer ik dan ook wel wat uit te lezen aan de meesten. Maar heb je dan al in Korea geweest om een Chris BM te zien? Nee, zij is net. Het is de benaming, zeg maar, voor, nou ja, bloemen heb ik namen, maar BM, Chris BM heb ik bepaalde soortnamen. 오정록 7년대 충원정 경동을 더욱 힘있게 벌려 대화 가능한 동지 둘이의 정력 망경의 성생을 쌓으며 De Korea-spaar, dat is dus een soortnaam die ik wel als Chris BM gebruikt wordt. 더욱 힘있게 벌려 대화 가능한 동지 둘이의 Het is wel eigen kweekje uit de Pijenwijk. Oh, wat is die mooi. Ja. Oh, wat groeit die mooi. Ja, dat is ook een hele mooie. Dit is een boomje naar mijn hart. Ja? Dit is een boomje naar mijn hart. Als je zegt van dat je deze hou willen, Oh, dan... vind je die niet mooi? Ja, die door. Die is Deze? super, deze is perfect. Zwaar je er nou ook voor dat de klanten hier altijd weer tevreden van het hier maar Dat is wel de bedoeling, ja. Het is zelfs zo van wie jou er ik wel het meest ontevreden ben, ze komen wij weer om, dan maar is er ruilen. Dat is op zich geen probleem. Ik zie alles. Welkom op CBS de Paardwiezer in Oortzerk. Ik ga hier een ontzettend leuke groep zo'n 8. En ze hebben al jaar hele leuke acties bedacht voor Series Request en dat ga je hem nou vertellen. Je bent ze. Wij hebben een sponsorloop bedacht. Ik heb appelflappen verkocht. Wij hebben een bladeractie bedacht. Ik heb flessen ingezameld. Bij ons ben een peerband die hij in zo'n 8 jaar in het heer slept. Wij gaan ook flessen ophellen. Het waar van jou. Het wordt jou mooi waar. 23 graden. Ik dacht voor Series Request dat we misschien wel iets voor de Oldhoven kwamen doen. En toen zei mijn vader dat we wel de klok mogen opvinden. Elke week mag ik dat doen. En ik dacht van ja, het is nou misschien wel eens een keer leuk, dan ben ik eens een keer vrij. Nou, en dat levert dus €100 op en dat gaan we dus nu doen. Dit is 300 kilo, dit is ongeveer 200 kilo en dit is 150 kilo. Dus gewichten binnen voor het rennen en voor het slaan. Zo'n die nou op een grond staan, dan gaat het oerwerk stilstaan. Dus ze hingen hier nou nog even, maar oren, oeren, hingen ze erboven. Dat lukt je hem, of net? Ja! Nou dan, hoppakee, geef het ervoor? Ja! Nou, kom maar! 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Have some fun when the
Jim houdt het hallen. Hey, klasse, al jaren. Kom maar. Hij staat ook mooi onder wat acties. Ja. Wat dan? Sponsorloop, leideren. Ik heb zelf hier een actie bedacht. Dat is wel jammer. Ja? Is er geen goede ideeën? Nee. Daar ben ik net zo van. Nee? Nee. Dus meer van de domme ideeën. Ja. En je juf, hoe is die eigenlijk? Ja, heel lief en cool. Had Gerben had een hele taart van je verpakt en die hebben van Jan in de klas opeten. Ja? Dat is toch wel een goed idee. Ja. Hij is toch een taart voor de juf bakt. Maar je famke. En vind je hem dan net een slijmbal? Ja. Ze is heel aardig. Ze is altijd vrolijk. Zo vrolijk, zo vrolijk, zo biwa vrolijk. Zo vrolijk was ik nooit. Ik ben vandaag zo vrolijk. Zo vrolijk, zo vrolijk. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk was ik nooit.